kijkers van de Ruimte 90 en welkom weer terug bij een nieuwe aflevering van Assassin's Creed 1. Allereerst kan ik zeggen dat ik vandaag wat uitgeput kan klinken omdat ik een sportdag achter de rug heb. Dus ja, dat kan ook veroorzaken dat ik wat minder enthousiast of minder ga praten. Ik hoop van niet, maar misschien wel. Ik zou het niet weten. In ieder geval, ik ben een beetje uitgeput. Maar ik maak toch even een mooie aflevering voor jullie omdat ik deze game gewoon baas vind. En ik vind jullie ook gewoon baas. Maar kijk eens, vandaag gaan we het achtste doelwit pakken. So, let's go. Greetings, Altair. What news? Al-Muallim has named another. Calls himself Sabrand. I am familiar with the man. Newly appointed leader of the Knights Teutonic, he resides in the Venetian Quarter and runs Akka's port. Yes, I've learned as much, and more. Continue then. Sabrand is said to be consumed by fear, driven mad by the knowledge that his death approaches. He has sealed the docks district, and now hides within waiting for his ship to arrive. This will make things dangerous. I wonder how it is he learned of your mission. The men I've killed, they are all connected. Al-Muallim warned me that word of my deeds has spread among them. Be on your guard, Altair. Oké, nou ik denk dat hier iets gezegd moet worden, maar... Yes, Rafiq. I owe you an apology. For what? For doubting your dedication to our cause. No, it was I who erred. I believed myself above the creed. You owe me nothing. As you wish, my friend. Go in safety. Oké, zal ik zeker doen. Het gaat niet gebeuren, denk ik, maar ik zal het proberen. Oké, wat jij wil, game. Investigation complete. Sibrand will soon retreat to his private vessel. That will be the moment to strike. Oké, en dat is 164 meter hier vandaan. Uiteraard. In de haven. Dat gaat wat worden. Een target in de haven. Altair kan niet zwemmen, dus één stap verkeerd straks. Stel je voor dat ik over die bootjes weer moet gaan parcouren. Is dodelijk. Voor Altair. Ook voor de andere gozers. Maar vooral voor Altair. Dan laten we nu nog... Oh god. Oké. Rustig aan, gozer. Ik wil niemand kwaad doen. Dit scheelt echt helemaal niks. Ik dacht dat die gozers achter me aan zouden komen. Maar ik had geluk. Denk ik. Nee, ik heb gewoon geluk. Oké. 60 meter. Oké. Nog een stukje sneller. 30 meter. Oké, dan zijn we er bijna. En we zijn er. You are mistaken, Master Sibrand. I would never propose violence against any man, and most certainly not against you. So you say, and yet no one here will vouch for you. What am I to make of this? I live a simple life, my lord, as do all men of the cloth. It is not for us to call attention to ourselves. Perhaps. Or perhaps they do not know you because you are not a man of God, but an assassin! Never! You wear the same robes. If they cover themselves as we do, it is only to instill uncertainty and fear. You must not give in. Are you calling me a coward? Challenging my authority? Are you perhaps hoping to turn my own knights against me? No. I don't understand why you're doing this to me. I've done nothing wrong. I don't recall accusing you of any wrongdoing, which makes your outburst rather odd. Is it the presence of guilt that compels a confession? But I confess nothing. Ah, defiant to the very end. What do you mean?
William and Garnier were too confident, and they paid for this with their lives. I won't make the same mistake. If you truly are a man of God, then surely the Creator will provide for you. Let him stay my hand. You've gone mad. Will none of you come forward to stop this? He is clearly poisoned by his own fear, compelled to see enemies where none exist. It seems the people share my concern. What I do for achtste! No! Stay vigilant, men. Report any suspicious activity to the guard. I doubt we've seen the last of these assassins. Persistent bastards. Now get back to work. Oké, dit gaat wat worden. Oké, hoe gaan we dit doen? Gaan we de direct approach gebruiken of gaan we iets proberen? Waarom krijg ik mijn kaart niet terug? Ja, dat dacht ik dus al. Hij loopt steeds verder weg. Hij gaat met een boot. Idee. Dan gaan we parcours over bootjes. Wij gaan achter die gozer aan. Ik heb zo'n idee dat hij naar die toren gaat. Die gozer. Tenminste, dat lijkt mij de logische plaats voor die gozer om naartoe te gaan. Ik hang hier mooi. Daar is die gozer. Ik zou op die muur kunnen springen, maar ik ben meer voor die andere approach. Oké, deze kant op. Waarom houdt hij nou zich niet vast? Ja, dat weet ik al, game, maar kom op. Altijd je sprong een beetje verkeerd. Idee. Wat nou als we die andere kant pakken? Ik zie daar ook niemand staan. En als er geen mensen staan, betekent dat dat het veilig is voor mij. En die andere gozer die is dus al bij die toren. Dus inhalen wordt hem ook niet meer. Maar hem bereiken, dat kan nog wel. Oké, maar dan moet altijd hier niet meer verkeerd gaan springen. Met paaltjes. Want blijkbaar houdt altijd hier dus niet zo van paaltjes. Oké. Oké. Hopelijk krijg ik hier geen gedoe mee. Krijg ik wel. Oh shit, 2 nog wel. Oh, jullie gaan beide de andere kant op. Goed. Oké. Ik moet hem zien te bereiken. Oké, deze kant op. Dit wordt... Nou ja, niet moeilijk. Dat wil ik ook weer niet zeggen. Maar dit wordt gevaarlijk. Oké, komt hij hier het hoekje om of niet? Jup. Als hij dan voorbij loopt, dan pak ik hem. Hij ziet mij hier toch niet staan, hè? Of hangen. Oké. En... Kom maar. Hoppakee.
Nou, hier hebben we een bootje. Dat is mooi meegenomen. Oeh, een heel groot schip daar. None of you will lift a hand in defense of your master. I'll take care of this heathen myself. Hij staat daar op de boot. Wie schiet er op mij? Oké, ik weet niet wie er schiet op mij. Oh shit, hij heeft mij gespot. Hij vlucht. Hij vlucht. Ja, thanks voor de push. Ik moet achter die gozer aan. Ik kan die gozer niet zomaar laten lopen. Kom op. Laat me er langs, gozers. Oké. Hij gaat er vandoor. Dan nemen wij het dak. Vind ik ook leuk. Oké, kom op. Hoppakee. Waar is die gozer? Daar. Ja, niet in het hooi gaan springen, altijd hier. Je moet eerst die gozer nog doden. Dus hopelijk wordt die gozer zometeen tegengehouden. Oké. Mevrouw, u staat er een beetje voor. Klein beetje maar, hè. Jongens, hand tegen. Thanks. Don't do this. You are afraid, Of course I am afraid. but you'll be safe now, held in the arms of your god. Have my brothers taught you nothing? I know what waits for me. For all of us. If not your god, then what? Nothing. Nothing waits. And that is what I fear. You don't believe. How could I, given what I know? What I've seen? Our treasure was the proof. Proof of what? That this life is all we have. Linger a while longer then, and tell me of the part you were to play. A blockade by sea. To keep the fool kings and queens from sending reinforcements. Once we... Conquered the Holy Land? freed it, you fool. From the tyranny of faith. Freedom? You worked to overthrow cities, control men's minds, murdered any who spoke against you. I followed my orders, believing in my cause. Same as you. Ik heb zo'n idee dat al die gozers goede bedoelingen hadden trouwens. Daar krijg ik tenminste door. Ik weet niet hoe. En ik weet, want ze doen slechte dingen. Maar die meneer, die geloofde ik wel met, dat hij goede bedoelingen had. Hij vermoordde wel iemand op straat. Maar wat hij zei, klonk best logisch. Maar dat is heel mooi dat deze gozers mij staan aan te vallen. We moeten hier alleen eventjes weten te ontsnappen. Oh, dit is handiger. Ja, ik weet dat het bureau geclosed is. Dat is heel mooi. Maar dat geeft me wel even tijd om eventjes daar naartoe te gaan. Om het dan te verstoppen. Hoppakee. En dan komen ze zo meteen voorbij. En dan wacht ik tot ze even weg zijn. En als we dan weg zijn... Ze staan we vlak naast, hè. Waar de stumpers. Dan gaat die naar beneden. En dan heb ik vrij spel. Oké. Nou ja, springen. En dan naar het assassinbureau. En het is ons weer gelukt. Achtste doelwit gedood.
Waardoor er dus zometeen nog maar eentje overblijft. Maar oké, eerst vertellen dat het ons gelukt is. Altair, you've caused quite a stir. I've done as requested. Sabran's life is ended. So it is. So it is. You should ride for Masyaf and inform Al-Mualim of your success. Yes. I should return and speak to him. Of this and other things. Is everything all right, my friend? You seem distant. It's nothing, Rafiq. Just a lot on my mind. Talk to me then. Let me help. I need to make sense of this myself first. But thank you for the offer. It is the men you kill, isn't it? You feel something for them. How? Ah, my friend. You are not meant to enjoy these grim tasks. Regret, uncertainty, sympathy. This is to be expected. I should not fear these feelings. You should embrace them. They are what keep you human. What if I'm wrong? What if these men are not meant to die? What if they mean well? Misguided, perhaps, but pure in motive. I am but a Rafiq, Altair, and such things are beyond me. Perhaps Al-Mualim can help you to make sense of it. Yes, perhaps. Thank you, Rafiq. It is my pleasure to have served with one as skilled as you. Ja, oké. Nou, graag gedaan, gozer. Maar kunnen we nou fast travel qua memory of gaan we hier een half uur? Ja. Hoppakee. Assassination complete. Target has been eliminated. Return to Al-Mualim. Gaan we zeker doen. Waarom kan Altair niet bewegen? Oh, saving. Maar ook. Oh ja, ik weet al waarom. Omdat we teruggaan naar Desmond. Not a lot of time, Vidic. Wherever it's hidden, time to retrieve it. Working on it. And when it's done, He'll be taken care of. I want that progress report by tomorrow morning. I've got some work I need to do. So you've got the rest of the night to yourself. Oké. Ik weet niet met wie die praten, maar ja. Oh, die gaat er vandoor. Oké. Even kijken of Lucy nog wat te zeggen heeft. Heb jij nog wat te zeggen, Lucy? I think there's a problem with the Animus. Nope, it's working fine. I'm pretty sure it just ejected me I'm when pretty sure you should shut up. You ready to finally tell me what's going on? We have to stop them, Desmond. When they access that last memory of yours, they're just getting started. They want to change everything. The way we live, the way we think, the way we are. You've gotten the lecture from Vidic about what's wrong with the world, how we need order and discipline, so they're going to give it to us. Only we don't have a say in the matter. How? The Templar treasure. They think it... Miss Stillman? I'm here. I need you to upload Desmond's files to the database. Got it. Oké. Dat is interessant. Neem ik aan. Oké. Misschien kunnen we nog verder met hem praten. Lucy, kunnen we nog verder met jou praten? So what? You're using me to find this Templar treasure? What do they call it? The Piece of Eden? Yes. Well, it's looking like it's at Messiah, so I don't know why they're wasting all this time with me. Why don't they just send their people to pick it up? They can't. It's not that simple. The artifact from Messiah, they had it. It was destroyed in the accident. Then what are they hoping for me? You know, for my ancestor to tell them? They're hoping he'll show them where the other ones are. You mean there's more than one of these things? Oh, Desmond, you have no idea. Is there a problem, Miss No, Stillman? Warren. Everything's Denver on my end. Then, where are the files? I've got to move these files before he gets suspicious. We'll talk more later. Oké. Wait, what's that mean, everything's Denver? It means everything's fine. Why Denver? It's a reference to Denver International Airport. There's an underground facility there. It's where the accident happened.
In een airport. Dus ze hadden toen nog helemaal geen airports. Dus hoe kan dat nou weer? You tired? Nee, niet echt. Ik ben eigenlijk meer nieuwsgierig. Can't talk. Gotta work. Ja, maar ik ben nieuwsgierig, mevrouw. Vertel nou meer. Aren't you tired? Ja, ik denk dat ze dit blijft zeggen. Ja, nou ja. Dan weten we dat ook weer. Maar ik loop zo wel even naar binnen en dan ga ik weer naar buiten. En dan gaan we even die computers weer even nakijken naar die e-mails. Dus dat ding sluit. Dat verdwijnt zij waarschijnlijk. Open dat ding. Is zij dan weg? Yup. Zo simpel hè, om mensen weg te krijgen. Oké. Nou, jongens, ik weet niet of er nieuwe e-mailtjes bij staan. Maar ja, voor het geval dat er wel nieuwe e-mailtjes bij staan, laat ik het wel even zien. Dus oké, jongens hebben een pauze willen lezen. Ik zet hem volgens mij niet te snel. Qua dit. En anders zet je hem gewoon even heel snel op pauze. Ik wil hier gewoon even snel doorheen gaan. Oh, dit is ook veel. Oké. Dat is dat ook alweer. Hoppakee. En jongens, volgens mij is het trouwens wel mogelijk om dit op pauze te zetten. Tenminste, het is bij mij gelukt. Dus ik denk ook bij jullie ook wel. Wat is dit? Oké. Nou ja. Dit is er ook nog. Zo, dit is echt een heel bericht dit. Oké. Nou ja. Dan hebben we dit ook weer gehad. En dit lijkt me denk ik wel een belangrijk e-mailtje om te lezen. Dus ik zal het zeker ook doen tijdens het bewerken. En ik hoop dat jullie het nu ook gaan doen. Nou ja, ik hoop het eigenlijk niet. Maar nou, eigenlijk ook wel. Voor de mensen die het willen lezen. Jullie mogen het lezen. Voor de mensen die het niet willen lezen. Die hoeven het niet te lezen. Maar voor de mensen die graag de storyline willen echt goed volgen. Hoop ik dat ze het wel even lezen. Want het is denk ik wel belangrijk voor de storyline. Oh, dat is ook interessant. Oké. Nou, dit is ook heel veel. Vals alarm. Maar ze hebben hem dus maar op pauze willen lezen. Oké. Daily headlines. Mooi. Dan gaan we naar de outbox. En dit was dat ook weer. En dit. En deleted items. Oké. En I know. Oké. En kijk eens, met dat gelezen te hebben, zijn we nu waarschijnlijk ook door alle e-mailtjes heen. Dus dan ga ik Desmond even laten slapen. En dan waarschijnlijk gaan we weer terug naar Al-Mualim. En dan vind ik het ook weer mooi geweest, want we zitten alweer op de tijd. Maar ja, wat wil ik nou zeggen? Oh ja, ik wil hem niet zomaar zeg maar nu stoppen, dat vind ik zonde. Want ik ben nu zelf ook nieuwsgierig wat Al-Mualim gaat zeggen. Dus ja, ik hoop dat andere mensen ook nieuwsgierig zijn. Ja, ik verwacht dat andere mensen ook nieuwsgierig zullen zijn. Ik denk dat andere mensen ook nieuwsgierig zullen zijn, laat ik het zo zeggen. Maar eerst, let's sleep. Oké, ik weet niet wat dat was, maar dat was best raar. The following morning. Time's wasting, Mr. Miles. Yeah, I'm coming. We're nearly done, you know. And then what? You'll see. Maybe they'll even let you watch when it begins. It's not as terrible as you think. Look, I know you're not gonna let me leave. So why not tell me what's going on? Humor me. I'm not an idiot, Mr. Miles. I think you've already learned quite a bit. I don't know what you're talking about. Of course not. All right, let me ask you something else then. Yes? Some of the stuff I'm seeing in the Animus, sometimes it seems wrong. Untrue, like the history is off somehow. It doesn't... It doesn't what, Mr. Miles? Match up with what you read on an online encyclopedia? What your high school history teacher taught you? Let me ask you something.
Do these supposed experts have access to secret knowledge kept hidden from the rest of us? There are books, letters, documents, all sorts of source material from back then. Some of it seems to contradict what the Animus is showing me. Anyone can write a book, and they can put whatever they want on its pages. Anything. Used to be, we thought the world was flat. Some people still do. Yes, and they publish books about it. Or that the moon landing was a hoax. I believe there's also a book claims the world was created in 7 days. A bestseller, too. Where's this going, Doc? The point, I suppose, is that you shouldn't trust everything you hear, everything you read. What's that your ancestors said? Nothing is true? Everything is permitted. Yes, exactly. It's part of what makes the Animus so spectacular. There's no room for misinterpretation. There's always room. Touché, Mr. Miles. Now that I've answered your question, can we begin? Mijn best. Ik vind het goed. Dus laten we even kort samenvatten. Wat je in de anime ziet, is echt geschiedenis. En wat de leraren en boeken vertellen, klopt niet echt. Oké. Dus jongens, als jullie geschiedenisles willen leren, kijk naar Assassin's Creed. Of speel Assassin's Creed. Dan leer je meer dan in een boek. Volgens deze professor. Ik geloof het niet, maar let's go. In de animus. En dan gaat het ding er weer overheen. En continue. When you have been exposed to the guards, break their line of sight and try to hide from them. Stay hidden until you are. Ja, dat begrijp ik. Come in, my Tip. student. We have much to discuss. We are close, Altair. Robert de Sable is now all that stands between us and victory. It is his mouth gives the orders. His hand pays the gold. With him dies the knowledge of the Templar treasure and any threat it might pose. I still don't understand how a simple bit of treasure could cause so much chaos. The peace of Eden is temptation given form. Merely look at what it's done to Robert. Once he tasted of its power, the thing consumed him. He saw not a dangerous weapon to be destroyed, but a tool. One that would help him realize his life's ambition. He dreamed of power then? Yes and no. He dreamed, still dreams, like us, of peace. But this is a man who sought to see the Holy Land consumed by war. No, Altair. How can you not see when you're the one that opened my eyes to this? What do you mean? What do he and his followers want? A world in which all men are united. I do not despise his goal. I share it. But I take issue with the means. Peace is something to be learned, to be understood, to be embraced. He would force it. And rob us of our free will in the process. Strange to think of him in this way. Never harbor hate for your victims, Altair. Such thoughts are poison and will cloud your judgment. Could he not be convinced then to end his mad quest? I spoke to him in my way, through you. What was each killing if not a message? But he has chosen to ignore us. Then there's only one thing left to do. Jerusalem is where you faced him first. It's where you'll find him now. Let this final offering lend you strength. Go, Altair. It's time to finish this. Oké, dan gaan we naar Jeruzalem. Maar waarschijnlijk krijgen we weer spullen terug. Yep. En wat krijgen we? New ability gained. Sword expertise, dat geeft me extra damage en extra knowing knives. Throwing knives, niet knowing knives. Throwing knives. Oké. Dat is heel mooi. En kijk eens, met dat, wat jullie net allemaal gehoord hebben, blijft er nog maar één doelwit over. En die houdt zich schuil in Jeruzalem. We hebben hem al een keer eerder ontmoet. We hebben hem al een keer eerder afgescheurd.
We hebben hem al eerder willen doden. Maar het is ons tot nu zover niet gelukt. Nu, deze keer, niet vandaag. Maar waarschijnlijk een andere keer, andere dag. Niet vandaag, ook niet gisteren, morgen of overmorgen of die dag daarna, weet ik veel. Gaan we hem proberen te doden. We gaan hem gewoon doden. En dan, ja, dan weet ik eigenlijk niet wat gaat gebeuren. In ieder geval, voor nu weet ik wel wat er gaat gebeuren. Dat is namelijk, ik ga de aflevering afsluiten. Kijk zo even een duimpje omhoog. Help je mij mee? Help het kanaal mee. Abonneer als jullie nog niet zijn geabonneerd. En dan valt er voor mij nog maar één zeggen. En dat is... Doei!